Je groeit op in een onzichtelijke vraat van rjucht is rjucht en krom is krom. Krijg je van huis uit een set weer mooi wat je net omheen kennen. Maar gaandeweg verroert die vraat en zelf verroor je mooi. Antwoorden, zo docht blikken, binnen onder de tijd onderhevig en voldoch opeens net meer. Je moet er zelf nadenken over het hoe en wat van het leven. De vraag is, hoe redden wij ons mooi wat we mooi krijgen en het leven ons brengt? Hoe maak je weer keuzes? Wat is daarbij uw kompas en wat houdt u daarbij op koers? Advocate Gine Kamsma is specialiseren in natuur- en milieuwetjouwing. Ze is mei-eigenaar van kantoor Rotshuizen en Geense in de binnenstad van Ljouwert. Ze die en docht spraakmakende zaken als de afvaloven in Haas en de centrale as. Die laatste zaak had ze verlen. In september wordt er een begin maken met de aanlis van de Fjouwerbaansdiek van Nijengeer naar Dokkum. Van de bezwiermakers procedeert alleen nog het Green Erfgoed terug. En dan hebben we half juli. Dan is hij op zee. Ja. Ja. Dan is het moment dat Henk Bleker een nieuw besluit moet nemen. Als dat er niet is, dan zul je Bleker in gebreken moeten stellen. Volgens mij 16. Met plezier. Want hoe zit het met de werkzaamheden? Staan die gepland of is daar een... Ja, de fase 1 gaat vlak langs een paar buizerdnesten en dan heb je het over 2 meter, 3 meter hooguit. Ja. Ik kan me niet voorstellen dat ze daar niet door verstoord worden. Ja, want het bijzondere is, dat de Raad van State sinds recent, dat heeft dus niks hiermee te maken, zegt van als jij een vaste plek voor een vogel verwijdert, maar je gaat wel een alternatief bieden, dan wil dat toch zeggen dat je een vergunning nodig hebt, want die plek is beschermd. Nou, die ben al aardig groot, hè? Ja, hij pikt in je vingers. Oh, wat een mooi. Het is saai, als het goed is het saai. Zal ik eerst even zien of ik aaien heb. Kan je het nog net zien? Van de morgen heb ik net zo'n zin. Draai aan. Dan is het een beetje hobbyboer, hè? Ja, het zit op. Het is inkomsten. Dat is ook wel belangrijk als je advocaat bent. Binnen 1 euro het stuk. Zien. Beter is net te krijgen. Alle vogels, reeën in de winter, fazanten. Hier? Kaninenhakzoen, Ja. wazen. Prachtig. Komt hier al, ja. Ja. Is de fijne zinhanger van die werk om hier ja, oh, dat vind ik heerlijk. Ja. Ga ik heel vaak als ik van het werk kom, dat ik dan helemaal geen televisie, niks. Ja. Gewoon even een oor stilte. Ja. Lekker hier zitten. Ja. Ja, het is gewoon een soort vakantiewenning, maar een vakantieparkje. Nou, daar heb je de pimpelmezen dit hier, Ja? het blauwe kastje. Nou, dit is heel goed voor de vogels. Er zitten allemaal beestjes op, een vogelsgekko binnen, dus dat mag er beslist net alles uithalen. Gina, ik Ja. gooi hem om. Ja. Is het erg? Dat is wel een beetje erg. Dit is ja. wel een beetje erg. Ja, ik van mijn huid kregen. Dat Oh, komt jee. uit het kader van Leeuwarden-Grachten bij de renovatie. Dit is honderden jaren oud. Sorry, ik smiet het om. Ik zet mijn voet erop. Yes. Nou, zo is niks meer van. Gelukkig. Die is niet weg. Hey, Gina, heeft dan wel een levensmotto? Iets waar staat van dit is eigenlijk voor mij heel belangrijk in mijn leven als richtlijn. Hoe ik leven wil. De mas die zelf eerst een beetje leren kennen. Als het zo is, maar het vooral bij die zelfsbleeuwen. Klinkt wel heel cliché, dat weet ik wel, maar ik vind dat wel heel wichtig. Het is net dat ik, omdat ik advocaat ben, opeens Else treien hier naar je autokeepje mat. Begelijks. Als dat net bij me past, dan doe ik dat gewoon net. Ja. En ik heb allemaal verschillende vrienden. Verschillende leeftijden, man, vrouwen. Maar ik, iemand die een uitkering had, iemand die heel lang werkloos geweest is, iemand die bijna een opleiding had, iemand die heel veel opleiding had, Ja. iemand die heel rijk is. Ja, En heel gemêleerd. dat vind ik gewoon heel... ik bedoel, daar kies ik net voor, dat gebeurt gewoon. Ja.
Maar dat betekent dus echt dat ik bij al die mensen mezelf wezen kan. Want het is net een groepje met één code. Ja. Want daar hoor ik net van. Ik wil echt mezelf wezen en dat past het best bij gewoon. Leuke mensen in te komen. Ja. Mooie natuur, de beste hier in de tuin. Ja. En ervan genieten en net denken van nou, dit zouden ze eigenlijk net van mij verwachten. Dus ik maak dit net wel. Ja. Dat vind ik heel wichtig. Merk je dat wel eens, dat mensen een bepaalde die beeldvorming hebben van een advocaat? Dat merk ik wel eens. En dan is het ik wel eens dat ze zeggen van nou, ik hier iets heel oors verwachten. Maar ik vind dit eigenlijk wel leuk. Ja. Hè? Een beetje gewoon of persoonlijk. Of dat we het ergens gaan over de hin. Of zo. Ja. Zweltjes? Een stuk zweltjes in de boerderij? Ja. We gaan er nooit volle horen, no. Oh. Ik denk dat er wel zo'n sponsjes breeden momenteel. Boerenzweltjes? Boerenzweltjes, ja. Roel Wieminga werkt Bobbe Huddegariep. De centrale as zal dwers over zijn loon rennen. Van het begin af aan is hij belutsen bij de bezwiermakers die een rechtszaak begonnen in de provincie. Een eerste zaak beteerde goed, maar in het vervolg joeg de Raad van State de provincie doch het grien al jocht. Ek een grien alternatief voor de Fjouwerbaansdiek waar het daarmee van tafel schoot. We hebben hier veel meer koeten, 2 ouden met 2 jongen. Ja. Dan doe ik ze hier wat om. Ja, het is natuurlijk een hele vreemde discussie, hè, want als je nog goed nagent, werd je de dikdeel lezen, daar maak je natuur stikken. En dit is echt natuur. Het is misschien een andere natuur dan wat elke voor de geest had. En toch zit je een hulp door het leven. En het voelt zich, het krijgt doorheen, nou, dan gaat die dik aan doorheen en dus dat is voort. En het mag gecompenseerd worden, maar je kunt het compenseren, het is gewoon voort. Ja. Men zei het, we gaan het compenseren, maar er werd helemaal niks gecompenseerd, Ja. het is per saldo voort. Ja. Dat is een mooie term, maar in feite Het is een eufemisme voor iets ernstigs. Compenseren. Het is geen compenseren, het is vernietigen. En soms mag dat, en een kind net door. Ja. En dan mag het ook. Ja. Maar als het net nodig is, mag je het net doen. Ja, maar het is wel de bedoeling om op een oorplak weer een eigen natuur te creëren. En om die dik heen het landschap mooier te maken. En wat dan de enige garantie is dat de provincie het in haarzelf zijn had. Wij broeken de dik net voordat dat al geregeld is. Dus als daar geen yield voor komt en de dik wordt wel aanlijn, nou dan wordt het verhaal van Roel. Geen enkele inpassing, maar dan mag de dik dus eigenlijk echt net broekt worden. net broekt worden. Net broekt worden. Dat Dan de lijkt provincie zichzelf oplaan. Ja, maar dat is toch net reëel? Dat er een De Fjouwerbaansdiek... provincie vindt het wel. Dus Ja. in theorie zullen er een Fjouwerbaansdiek lezen kennen, die we net broeken maken omdat het net uitvierd is, staat beloofd is. Nou, hoe Kafkaesk is dat? Ik kan me voorstellen dat het je houding over de politiek wel verloren heeft, deze hele procedure. Het vertrouwen in de politiek is er net groter op worden. Dat is makkelijk. Bij mij is er niks verloren. Maar daar is niks verloren. Nee. Want? Ja, ik weet hoe dat rent. Ja. En ik volg de landelijke ontwikkelingen en dan zorg ik de provincie zich erbij aanpassen. Ja. Dus ja, dit is van alle tijden. Maar het is alleen nog wel. Hè. Wat wel opvallend is, vind ik, dat het altijd van die incidenten wezen moeten. En dit is dan het paradepaardje van Friesland. Waarom deze ene dik? Ja, dus zo is heel iets oors bedenken kunnen van. Ja. Wij willen gewoon in Friesland zo volle mogelijk natuur in combinatie met boeren, begeliks. Ja. En echt een provincie van rust en natuur. Ja. Dat is net een incident. Ja. En dat is wel hier- structurele investering. Ja, dat hier dit hele nationale landschap ontdokt daar hier dat ik werk in. Ja, Gina heeft dus in bij de procedure de advocaat West. Wat hij je voor indruk van haar, hoe zit ze erin? Ja, Gina is een betrokken persoon, scherp, kundig. Ze is goed op een met wijze in de regeljouwing. En ze weet op een professionele wijze met de zaak om te gaan, denk ik. Dat is wat bij mij opkomt. Je kan ook als advocaat gewoon de brieven beantwoorden en de zaakjes doen en dan is het klaar.
Want je weet wat er speelt. En als je er één vraagt, dan scheelt dat wel. Dan ga je er een gevoel bij en dat is wel wichtig, denk ik, ja. Daar zit hem weer. Zullen we ja? Ja. Is het ook biologisch en zo? Ja, nou ja, vlees wel. Altijd Ja? biologisch, Van, maar ik eet echt niet ja? een soort vlees. En moest toch altijd al advocaat Nee, worden? mannen. Dat lijkt me Nee? just eng. Een eng vak. Eng. Ja. Ik ben weer te praten en Ja. zo, dat lijkt me helemaal niks. En wanneer heeft u dan besloten om toch recht te studeren? Rechten heb ik gestudeerd om journalist te worden. Dat heb ik betocht. Oh. Ja. Eerst zou het Nederlands wezen als basis. Maar toen dacht ik, als het nou net slaagt om journalist te worden, dan moet ik voor de klas. Dat vind ik dus eng. Dat ik er ook mee kan praten. Dus toen weer het rechten. Maar toen vond ik dat zo leuk dat ik dacht, nou, ik word toch echt heel juridisch aan het werk. Net journalist, mij als achtergrond, het juridische. Ja. Nou, toen heb ik een baan gevonden bij u op kantoor. Nou, nog steeds werk je als Ja. juridisch meewerken. En toen pas had ik dacht, van, dat wil ik advocaat worden. Ik ga Gina uitnodigen voor een tochtje over de Waadzee. Skippers Mees en André nemen u mee op de Wilde Wietse. Hartzee. Ja? All board van de Wilde Wietse. Kennen wel, André. Kom maar los. Twee grote milieuzaken van Gina spelen hem al hier op en langs het waard. Fijne reis. Ja, dank je. De zaak van de mokselviskers en die van de afvaloven. Maar best dat die zaken nou echt helemaal een waardkenner worden van... Van een part van de ecologie wel, Ja. absoluut. Ja. Dat moest echt wel. Dat vind ik echt geweldig. Ja. Maar dat moest ik echt weten om maar die zaken Ja, te werken? ja, Of is ja. het ik part die interesse? Het is zijn mijn interesse, maar ik bedoel, ecologische rapporten kan ik natuurlijk net schreeuwen, maar ik moet ze wel een beetje begrippen kennen. Ja. Dus dan pak ik mijn oren, tweede ons boeken hoe de Waadzee, of ik keep je er nog een keer bij op Ja. Koninginnedag. Ja. En dan duik ik daarin en internet natuurlijk. En, Ja. Ik vind dat geweldig. Ja. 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 De mosselbanken, de wilde mosselbanken, dat binnen de riffen, de koraalriffen van het noordelijk halfrond, heb ik geleerd. Want? Die binnen kraamkamer voor al je lippen. Ja. Zeesterren, ja, die fretten die mosselen helaas nek weer op. Ja. Maar visken, alles begint met zo'n wetterbwaaien, met die mosselen, die er echt allemaal oorlippen onloeken. Dan zitten ze wel eens tegen mij, nou dan haast een zaak hoor, in zo'n bisje. Maar het gaat net om dat ene bisje, want als dat bisje er net is, dan is de rest er echt net. Dat is gewoon een heel biotoop, een ecologisch gemeenschap Ja. van planten en bissen. Ja. En als er één uitloekst, dan is het gewoon al een probleem. Dan valt de kaart dus in de noor. Ja. Ik ben wel een beetje idealistisch. Ik heb wel dingen die ik heel wichtig vind, dat het bloeit of dat het er komt. En dan is het gewoon geweldig om dingen die ik toch wel wichtig vind, werk toch al les, naar jog, op vakantie naar gaan, dat ik die kennis en ik broeken ken in mijn werk. Dat vind ik echt prachtig, luxe. Dat ik weer voor dat werk wil betalen natuurlijk. Ja. Ja. Ja, goed genoeg, nevens mij. Nou, Of is dat een mythe? dat is een mythe, ja. Nou, de binnenadvocaten die heel goed inkomen hebben, maar die zitten toch vooral in Amsterdam en zo. En heel goed bedoel ik dan echt een heel miljoen per jaar of zo. Ja. Ja. De Moskovitsen. Dat weet ik net. Dat was net zeggen. Nee, dat weet maar ik ik net. schat samen dat Ik schat dat extra in. Ja. Maar, De oorvaloven van Omrin komt in beeld. Het publieke verzet in de oven wie grut. Ironisch genoeg wordt van de midden de oorvaloven feestelijk openen. De eerste jochtzaak wie succesvol. De milieuvergunning waard vernietigen. Maar in de tweede zaak is het jocht dochs op green zetten. Mits de provincie tasjocht op de handhaving van de normen. Hoe viel dat nou naast je zus? Hoe is dat voor jou? nou, dat klinkt wel oer, hè. Zo ik niet best, dus is het net zo weer. Maar ja, ik vind het wel schande dat dat ding er zit. Ja, dan heb ik op deze wijze, zo'n kwarte piep. En ik zag liever die kant op. Liever die kant op, ja. Ja. Maar het is echt geen combinatie, toch? Als het Het juist. is zo'n groot contrast. Ja. Maar ja, het is wel de laatste jaren zo dat een oerriet krijgt een heel soort vrijheid van de rechter. Om regels uit te lezen, beleid te hebben.
En ja, dat maakt het toch wel oors. Hè. Er is een wetgeving die speciaal daarvoor is, de crisis- en herstelwet, financiële crisis. Dus al je bouwdingen kunnen rapper door de rug behandeld worden. Sommige mensen kunnen geen bezwier maken. Er is nogal wat verloren. Ja, in die zin krijgt de overheid het volle meer voeg om dingen te doen die te scherp aan de wielen dienen. Dus eerst wordt de vergunning vernietigd en later is hij toch goed kaart draad van Staten. Want ik had gewoon te dwan met het rug zoals dat is, maar de wetgeving zoals die is. Ja. En dan maak ik het beste van maken. Aan de andere kant, ik werk je echt voor oor heen. Ja, en dan is het voor beide partijen. Dan komt het heel aardig uit. Ja. Dat is de advocaat van Afval overnemen, maar als nou de provincie de vregen hier om deze zaak te doen, wat is dan die? Nou, eerst komt, eerst maalt. Daar gaat het om. Noem maar in. En dan hier, ik denk, maar nou wil ik de provincie maar deze zaak helpen. En ik denk wel dat ik ja zou hier. Ja? Ja, maar dan zou het wel wat oors wezen als nou, denk ik. In welke zin? Dan hier ik in elk geval volle eerder willen dat alles onderzocht wordt. Zo. Dan hier ik wel meetingen willen en net alleen nog maar berekenings. En dan hier ik ook wel zijn dat er meer informatie in het bier worden moest. En dan kan ik me voorstellen dat het proces net zo lang duurt hier. En misschien weer de aflopende dan ik net wist, ik beffelen. Zo, dat is wel een gevoel voor ironie. Ja. Maar dat mat ik wel. Ja. Ja. Ja, ik baal verschrikkelijk als ik een zaak verlies. Ik wil altijd winnen. Dus ik zal ook nooit aan een zaak beginnen als ik denk dat dat er net in zit. Oh ja? Ik wil winnen. En ik kan er net horen om te verliezen. Dat vind ik dus, daar kan ik wel wekker van lezen. In 2008 won Gina met milieuorganisaties de zaak tegen de Zeeuwse mosselviskers. Ze maaien daarna net meer op grote schaal mosselzieën vangen in de Waadzee. Dat moet toch wel vol twanning, Gina? Dat is dat van een koor krijgen heeft. Ja. Dat is echt geweldig. Dat er echt zat daar, voor de hele Waadzee. Ja. En dat eindelijk, dat kon dat duidelijk weer van dit kind net meer op deze wijze. Die mosselvissers die kunnen gewoon bestaan. Ja. Maar ze zullen hun eigen handel ook uiteindelijk stoppen. Terug, dat er geen natuur meer wezen zal met mosselen. En dat is dus stopt. Ja, jongen, en dat weer een zittingen. Al die mosselvissers winnen natuurlijk, want die mochten de zee net op. Dus er weer 20 man, vaak het hele gezin maar, en de grootste zeel van de Raad van State. En een grimmige sfeer, net normaal. Als blikken, mijn deerbaardje kon, nou dan wie het wel baat. Dus dat wie echt, en dan wie ik maar één vrouw van de vogelbescherming. Hebben ze zeehoen? Nee, een ooit. Ja, dat zie ik nog. Ja, maar net als bij deze einden die fretten die mosselen. Dus die binnen daar wel dankbaar. Deze einden. En de rechter en vogelbescherming Nederland. Maar ik wil altijd weten, een zaak is juridisch, maar het is echt media en het is politiek. Hè, in mijn werk dan. En dan ja, ik volg dat wel. En ik ga wel eens een tip voor de cliënten. En bijvoorbeeld? Nou, als ze actie vieren willen, dat ik even over een slogan night denk of zo. Dat is heel simpel dan. Maar ik wil van, nou, de sources met die praten met. Misschien kan die een oplossing bieden of als een soort bemiddelaar tussen. Ik ken natuurlijk best wel een soort mensen. En ik had dan wel eens ideeën van, nou, misschien kan het op een net juridische manier wat rapper en wat beter rennen. Ja. Want ik bedoel, bij de rechter, dat is toch wel op zich het laatste. Ja. Ek voor mij. Het is net hoe het, dan hoort het net. Ja, maar daar versteer je nou in Brea. Nee, maar ik kan advisering, ik kan coaching. Ik dacht, ik zaken, ik niet in wit dat ik erbij belutsen ben. Oh ja, dus dat is een soort traject, een soort voortraject. Ja. Die voorgeven naar binnen. En
die belutsenheid van die bij natuur en milieu, heeft dat van hoe ze het mij krijgen? Nou, Els Bernhorst van Bisten en we gingen dus echt Bisten omdat hij hem dat wel goed vond. Ja. Maar dat is natuurlijk net echt natuur. Dat is meer schattigheid. Cavia's en in en Ja, ja. een kietje. Ja, maar waar is dat bij die dan? Meer? Ja? Wat meer trom in werk eigenlijk. Ja? Toen kwam omheen wat er eigenlijk al weer. Nieuwsgierig naar je natuur. Ja. Maar hij is op het christelijke gymnasium zitten. Ja. Dus in die zin best wel omringd toch in het opgroeien toch die Religie. waarden Ja, en religie. christelijke Ja. waarden, ja. Ja. Zeker. Ja. Daar ben ik echt mee opgebracht en dat gaat echt nooit voort. En wat het voor die waarden nog daarin? Goed wezen voor een oor. En goed wezen ook voor het kwetsbare zoals de natuur. En net altijd maar aan jezelf denken en net consumeren. Ja, daar ga ik helemaal geen verlet van. Naar je auto of wat dan ook elke keer. Dat past helemaal niet bij mij. Nee. En ja, heel iets. Gewoon goed wezen voor mijn omjouwing. Er wordt altijd het zijn van de advocatuur is een soort theater. Dan speelt ze een bepaalde rol. Zie je dat ik zo? Nou, dat is wel behind. Hè. Op kantoor en samen met cliënten ben ik gewoon wel mezelf. Maar het is wel zo dat als ik in een riochtzeel ben, is ik de echte Gina, dat ik uitzoek ben. Ik ben altijd uitzoeken van mijn gelijk. Op het moment dat ik er binnen stap, van dit zal ik winnen. En dat straal ik natuurlijk echt uit, maar dat is geen theater. Dat is wat ik echt veel. Heb jij dat ik mooi vormen als persoon, zeg maar? Dat is maar in persoonlijke zaken uitzoekend wezen. Ja, dat ken ik wel, maar ik ben net iemand die zou een etiket op je plakt. Ik ben net iemand mijn privé meningen die nooit verhoren. Nee. Nee, ik ben helemaal net zo zeker als dat ik als advocaat soms ben. Nee, en dat wil ik ook helemaal net. Nee. Ik wil me ontwikkelen en dat is wel prima zo. Ja. Ik voel ik net alles zeker te weten. Bist je op die 64 nog steeds advocaat? Dat denk ik net. Nee, ik ben begonnen met 23, Ja. met 28 al eigen bedrijf, met de orde natuurlijk. Ja. Eigenaar van de... Mede-eigenaar van het advocatenkantoor. En nou, dat vind ik 64 wel een heel lange periode vanaf 23. Want het is wel zwaar werk, hoe dan ook. Ja. Het is mooi werk, maar het is echt zwaar. Ja? Ja. Ik daarom zo leuk. Ja. Ik hoor van moeilijke dingen en technische dingen en puzzels, Ja. maar Als 60 wist? ik zal altijd wat van blijven. Maar dat is, nou heb ik bestuursfuncties. Daar zal ik, als ze me houden, zal ik daarmee terug in. Dus een soort Ja. vrijwilligerswerk, werk Ja. met juridische kennis en zo. Ja. In broeken ken voor goede zaken. Dat wil ik dan ook nog. Ik kan me wel voorstellen dat als ik dan 60 ben, dat ik iets begin met een groep gelijkgestemden en dat ik dan helemaal mijn verlegenheid in ben. En dan gaan we ervoor.